Welcome. This is the energy vibration lezen voor de Waterman mensen. En this is de eerste week. Oh yeah, eerste week van de month of april. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Bedankt voor de terugkomst. We gaan even kijken. En we gaan even zien wat gebeurt in deze week voor jullie. De week is een lucht ear energy week. Dat is goed voor jullie Waterman mensen. Wonderful positive energies dat komt op. En we gaan even bekijken wat is in de basis van deze week voor jullie en hoe dat speelt. Nou, wat zien wij is dat daar zijn mensen met zaken, mensen dat proberen een zaak om te doen. Dus is best wel goed. Het gaat je best wel lukken. Oké, dus we hebben de energie van deze stiermaak of steenbok persoon. Oké, dit is een jonge persoon. 18 tot en met 35. Ik ken de docenten van je kind op school. Maar ze stress je uit. Ik ken een vriendinnetje, maar ik kom op als een docent van een school of een corporation institutie. Deze persoon maakt je echt moe. Whatever the issue en de situatie is. Ik ken een advocaat of ik ken iemand dat is iets aan het uitzoeken voor jou. Maar het komt op als iemand op de sportschool of iets mee te maken met kinderen. Of this is iemand dat je werkt met. And this person, van this person is a coach. It's iemand, dus het komt op voor meestal voor jullie. Als je hebt kinderen, is de vrouw, de schoolvrouw of dat soort van ding. Ik ken je partner ook. En misschien je partner werkt in de rechter of dat soort van ding. Ik ken je partner ook. Nou, wat zie ik hier is dat sommige van jullie have an issue with weegskalmensen. Whatever the issue and the situatie is. Ik zie dat sommige van jullie zijn zo moe, zo stressed out. Oké? En ik ken een situatie dat je lag in de ziekenhuis of je bent ziek en je krijgt hulp van iemand. Maar de mens stress je ook uit. Kan ook. Dus, however, it speelt voor jullie. Ik zie this issue come up met een young stiermaker of steenbok person. But this person is zeer opgeleid, educated. It's mee te maken met onderwijzen, oké? En dames en heren, ja, ik moet de break even uitgeven, maar dat break komt zo. Maar deze person is echt iemand dat is een lesgever of zo. Die maakt je gewoon helemaal gek. Of iemand dat zit je te helpen. Je bent zo moe. Jij bent een docent. Je bent echt moe. Je hebt zoiets om te regelen voor de kinderen. En ze gaat terug naar school en dat soort van situatie. Dan, ik zie hier een energy. En de energy heeft mee te maken met een jong viskreef of scorpionetje person. Ja, this is the princess of the cups. This is a jonge vrouw, a viskreef of a scorpionetje person. Now, whatever the issue and the situatie is, ik zie de energy of a temple. Now, of a moskee of zo. Maar misschien gaat deze persoon gaan trouwen. Whatever the issue and the situatie is. Ik zie heel veel informatie komen van deze persoon. Ik denk dat deze persoon gaat trouwen of zo. Je krijgt een bericht erover. Het is zo, it says, yeah. Nou zeg. Maar het is zo, it says, je bent een part van de trouwerij. En er is dus heel veel, of sommige van jullie had gehoord dat ze gaat trouwen. Je wordt niet uitgenodigd. Oké? En weet je, je zit zo om te doen. Sommige van jullie, misschien is je dochter. Je hoort niks van haar. Misschien ze is ergens anders. Je hoort niks van haar en je maakt je best wel zorgen hierover. Dus ik kom op in verschillende manieren in deze week. Maar het is brikt, maar de brikt komt. En ik zie dat misschien deze persoon, je krijgt een bericht om te vragen als je weet deze persoon. Oké, en het is zo, het zegt, ja, ik weet niet wie deze persoon is.
Dus ik zie dat sommige van jullie krijgen berichten om te vragen, ken je deze persoon? En je denkt, nee, ik weet niet wie deze persoon is. En het kan een situatie dat deze persoon op je werk communicate met jou of je hoort niks van deze persoon. Ik ken een vriendin of zo. Dus het hangt af en daar is veel verschillende manieren. Nou, ik zie een situatie hier waar sommige van jullie vroeger zag vis, kreef of scorpionnetje man. Deze persoon zie je af en toe. However, ja, ja. Ja, soms ga je even uit, even genieten met deze persoon. Deze man is, ja, zeg maar, 50 jaar ouder of zo. Of het is een oude man. Maar whatever dat jullie hebben samen, ik zie dat hij heeft een ogen op jou. Dus daar is een oude visgrave of scorpionnetje man. En deze man heeft een ogen op jou. Oké? However, het speelt uit voor jou. Als jij besloten te gaan voor de relatie, het is best wel goed. Oké? Sommige van jullie, whatever issue dat je heeft, deze man zal je daaruit helpen. Deze man vindt je best wel lief. Hij heeft echt een oog op jou. Ik ken een boss, ik ken een ex, maar het is iemand dat je altijd of plezier met, oké? Dus ik ken een boss dat je altijd kan goed over de vloer komen en zo. Het is best wel goed. Whatever issue en situatie dat je heeft, ik zie dat je overkomt. Sommige van jullie overkomen deze issue en situatie in deze week. Een succesvol uitkomst van whatever dat speelt in je leven. Dan hebben wij de situatie met mensen die voor zichzelf werken. Ik zie dat je maakt heel veel zorgen. Hoe ga je zaken? Maar laat het even. Het gaat best wel goed. Whatever dat gebeurt. Je creëert heel veel geld voor jezelf. Je gaat financial stability voor jezelf even creëren. Dus dit is best wel goed. Dus maak geen zorgen over je zaak. Want je zaak gaat goed. En je gaat financial stability voor jezelf. Nou, de energie van deze vrouw is in de omgekeerd. En ik zie dat sommige van jullie had gewerkt voor deze vrouw of met deze vrouw. En deze vrouw heb je niet goed betaald, oké? En so it says, ze realiseert de spelletje dat is gespeeld. En ze gaat even vragen dat deze vrouw jou een bepaald bedrag betaalt. Het is zo, het says, je verlaat je werk. Dit was je supervisor. De mensen hebben jou verbruikt en die realiseert dat voor wat je zat om te doen, je was niet goed betaald. En daar is een issue, want misschien had je een issue met een cliënt, dat deze cliënt heeft niet betaald of die heeft je niet goed betaald. En ik zie dat die pakt zijn hand en zegt dat ja, je moet de vrouw even de geld overmaken. Ik ken geld dat je hebt geleend aan iemand. However, meneer, het komt op. Ik zie dat het wordt best wel goed uitkomen voor jou, oké? Nou, we gaan even kijken. Sommige van jullie zitten om jezelf af te vragen als je wil weg van een zaak of je wil voor jezelf gaan starten of je wil een nieuw huis of de huis gaat verkocht of je krijgt een nieuw huis. Het is een ja. Ik zie dat je bent in de omgekeerde stel van je maakt je zorgen over een huis, maar het gaat goed komen. Je wordt succesvol, overkomt de situation en je gaat echt goed komen met een situatie met de huis. Maak hier geen zorgen over. Je gaat succesvol overkomen, whatever the issue en de situatie is. Dan als we gaan met bij de as van Pentacles, daar is issues met je gezondheid. Het kan voor sommige van jullie dat hebben issue met je gezondheid of issue met de gezondheid van je ouders. Omdat ik zie dat jullie misschien naar de dokter of consultant, whoever dat speelt. Ik zie dat er is een gezondheidsklachte dat is niet van op de hoogte.
En dit komt een beetje voor aan in deze week. Dus de klacht kan over jezelf of het kan van je family, je moeder of je vader of iets dat je komt achter dat speelt in je family, een ziekte in je family. En dat speelt dus however en whatever de situatie is. Ik zie dat je gaat veel meer zorgen en je gaat even hier aan werken om een gezond leven te hebben. En dat is best wel goed. En so it says, je ging naar de dokter voor een test of whatever. Ik kan voor jezelf, ik kan voor je partner of ik kan voor je ouders. En die komt achter dat er ziekte is in je family. Now, hier is de energie van een stier, maak of steenbok vrouw. Dit is een vrouw 50 jaar en ouder. En de vrouw is dubbel opgekomen. Nou, daar is twee messages. Dus de energie van financial stability, omdat de energie van de stiermaker steenbok is over financial stability. Nou, whatever the issue is, ik zie dat sommige van jullie jonge vrouw maakt zorgen over je financial stability, oké? En sommige van jullie jonge vrouw, als je ouders is een stiermaker of steenbok, ik zie dat je denkt vaak aan je ouders, omdat je wil je moeder gaan even opzoeken. Dat je moeder of je oma, als die is een stiermaker of steenbok. Je denkt vaak daaraan, omdat ik zie de weg. En de weg is de energie van de weg draait naar ons de keuze. Dus je wil even, sommige van jullie jonge dame, misschien ken je een vrouw, dat is een stiermaker of steenbok vrouw. En je denkt aan deze persoon om even deze persoon te gaan opzoeken. En misschien deze persoon was weg en je vraagt jezelf af, is ze nog steeds weg? En je wil op zoek naar deze vrouw. Nou, ik ken je oma, ik ken je moeder, deze vrouw komt op in verschillende manieren. Maar ik ken gewoon dat deze vrouw heb je echt geholpen in het verleden. Of je ziet deze vrouw als een moederfiguur. En je denkt aan haar even op te gaan zoeken voor deze vrouw. Oké? Want je wil op weg daarna. Of je wil gaan opzoeken als je kan haar vinden. Dus dat soort van ding. Dus, dames. Dames. Als je bent in een relatie met een stiermaker of steenbok. En deze man is een chef of deze man heeft een restaurant. Ik zie some blokkades komen voor deze man. Hij is een chef of hij heeft een restaurant. Of een blokkade komt in zijn werk. Nou, door de virus misschien de werk is verstopt of whoever dat speelt. Ik zie een blokkade komen voor deze jonge man. Deze jonge man, deze is ken een vaderfiguur. This is the knight. In deze deck, the knight is de koning. En deze deck is de urban deck, als je vraagt jezelf af. Op mijn Engelse kanalen is daar een unboxing. Ik moet het ook voor de Nederlandse kanalen doen. Maar ik zie een blokkade op deze man. Deze man is een stiermaker of steenbok. So, as misschien, this is je vader, this is een vaderfiguur, whoever deze persoon is, daar zit een blokkade op deze man. Deze man is een stiermaker of steenbok, 50 jaar en ouder. Maar whatever de blokkade is, het helpt jij omdat het helpt jij vrij te komen. Dus is zo, het is doordat dat persoon is geblokkeerd, het opent een nieuwe weg voor jou. En dit is best wel goed. Dus dit is een zeer positieve alignment van energie. However je bekijkt het, whatever de blokkades is op deze persoon, voor jullie dame, het opent een weg voor jou. En dit is een man. Dit is een stiermaker, steenbokman. En whatever the issue en de situatie is, het opent een weg voor jou. En je hebt een sterk stability. Je staat stevig in je schoenen. Dus dit kan een situatie met een huis. Dat een man have create some issue voor jou en je huis en je family. En nou de man wordt geblokkeerd. Dus dat kan hij niet meer doen. Dus dit is best wel positief. Laat mij even weten hoe dat gaat. En de tweede brick is nummer 11. En daar is, ja, een beetje zonlicht.
Nummer 11. En wat dit zegt is dat het is een week van justice, balance. En jullie dames is sterk hier opgekomen. En het zegt objectieve denken, witty. Oké. En dit is zeer positief. Het is jullie week. Het is de week van de luck. En hier heb je deze twee energie. Dames en heren, ik moet best wel zeggen, bedankt voor de terugkomst. Laat me even weten hoe je week is gegaan. En ik doe live. Ik doe live. Yes, ik doe live. Ik doe live en ik ga doen live voor de Nederlandse ook. Dus als je snapt Engels en je wil even bij de live uitzending. Dat is gebeurd iedere laatste zaterdag in de maand om 8 uur Nederlands time, European time, omdat ik ben weer terug. En ik doe het 8 uur altijd, maar voor de Engelse kanalen. Maar jullie kunnen ook bijkomen. Het is gewoon live op YouTube. Dus ik zie je dan. Oké, namaste.